skyline van Rotterdam. Ja, ja. Jongen, jongen, en die containers hier. Ja, voor Vroegvals is dit natuurlijk een hele maffe locatie. Ja, ja, ja. Maar het is wel indrukwekkend. Nou, daar gaan we. En wat doe jij nou precies? Wat is jouw functie? Het lossen en laden van schepen. Schepen komen binnen, wij lossen ze. En wat ze komen brengen, ja, lege containers die in Engeland gelost zijn, geleegd zijn. En daarna gaat de lading weer naar boord voor wat daar naartoe moet. En met 2 van die joysticks, het lijkt bijna een soort computergame. Het is in principe een PlayStation op steroïden. Ja, ja. En heb je wel eens tijd om je heen te kijken? Ja, het is nu natuurlijk sowieso... qua vogels is het heel stil, natuurlijk sowieso. Maar het stikt hier normaal gesproken van de visdiefjes, kokmeeuwen. Vooral als er een boot weggaat, dan heb je natuurlijk een hoop reuring in het water. Wat vooral leuk is ook in de zomerperiode is dat je hoort hier altijd in de nachtdienst een uur of 4 s'nachts beginnen de zwarte roodstaarten te zingen. Dat is echt, dus als de terminal heel stil is, dan dat is fantastisch. Dan zet je je raampje open. Ja. Hey, en jij, waar woon jij zelf? En ik woon in Roon. Roon. Roon, en ja. waar is dat? Dat is aan de andere kant van de snelweg. Oh, hierachter? Ja. En je zou als goed is de kerktoren moeten kunnen zien ergens, maar Ja. midden in het groen, gelukkig nog. Ja? Dus daar zie je meer natuur dan hier vanuit... Veel meer, ja. En daar maakt Renzo verreweg de meeste filmpjes. Ik heb heel veel geleerd van mijn oom, die was biologieleraar. Ja, vooral leren luisteren naar de vogels, het herkennen via zang. Want dat is natuurlijk het belangrijkste, daar begint het mee. Ja, ja. En voor veel mensen ook het moeilijkst. Het moeilijkste, ja, zeker. En ik moet ook altijd even wennen als de seizoenen weer veranderen. Ja, dat heb ik ook. Of als ik dan weer op vakantie ga naar wij zitten hier natuurlijk een beetje in een kustgebied. En als ik dan naar een bosgebied ga, dan moet ik weer even helemaal wennen aan de bosvogels. Maar dat is wel het leuke ervan. Ja. Hey, en ben jij de enige onder je collega's die zo met vogels bezig is? Nee, er is er nog eentje. Toevallig ook in mijn ploeg. Oh ja? Ja, die is er ook heel erg mee bezig. Dus dat is wel leuk. Die kwam bijvoorbeeld met die houtsnip. We hebben dan portofoons hier. Dan kwam die ook... er vloog net een houtsnip voorbij. Dan geven jullie dat aan elkaar door. Ja, dus dat zijn leuke dingetjes. Houtsnip links. Ja, inderdaad. Ja. Goh, wat grappig. Heb je schijven vol met materiaal? In principe wel. En ik moet het ook eigenlijk gewoon een keer gaan uitzoeken. Heel veel foto's lijken dan op elkaar. Dat je denkt van ja, ik kan de helft weggooien, maar ik moet er gewoon eigenlijk een keer voor gaan zitten. Ja. Nee, hier zie je dat gedrag natuurlijk mooi, hè? Ja. In zo'n halm. Ja. Zaadjes zoeken. En vooral ook natuurlijk een leuk dat geluid ook van die baardmannetjes dat is fantastisch. En dat is het was er nog één. Normaal gesproken doen de ijsvogels de jongen altijd heel snel wegjagen, zodat ze een nieuw nest kunnen beginnen. En hier was één jong, die was nog heel eigenwijs, die bleef echt heel lang zitten. Hier zit de jongen, je ziet ook dat hij veel vader is. Ja. Zie je nog helemaal niet zo'n mooie felve kleur. En die ouders die gingen echt proberen om dat jong weg te jagen. Het begon met het lokken met visjes. Nou, toen dat niet werkte, gingen ze maar luchtaanvallen doen. Echt aanvallen maken om dat jong weg te krijgen. Nou, toen op een gegeven moment waren ze er klaar mee. Toen gingen ze maar gewoon paren waar hij bij zat. In mensenland, dit zou je niet willen zien. Dit zou je niet willen zien. Nee. Ouders die daarna... Nee. Maar dat jong dat wil gewoon nog steeds vreten. Die wil gewoon eten. Die heeft maar één ding op zijn... Die wil alleen maar eten.